weer een beetje jaloers op. Die wordt nou weer graag halen. Die wordt nou weer graag halen. Wanneer is dat? Ik kom hier wel. Ja, leuk. Bij het opstarten zelf hebben we eigenlijk al een man nodig. Die helpt op dit moment al hier uit zijn eigen draaiploeg. Maar dat jouwt nogal een aardige belasting. Zeker dat je draaien moet vanwege het waar. Hè. Maar we eerst opstarten al een man en daarna krijg je de wachtdiensten. Om daar voor u wat makkelijker te maken, krijgen we assistentie van een aantal mensen voor u het wetenschap. Een van de zaken is er mooi net meer rotor in het gemaal. Hey jongen, kom ik weer. Toen ik hem al bouwde in 1920 waar het stook te kolen. De oude kolenbunker is nog steeds aanwezig. In de jaren 60, in zo'n 60, is het ombouwd op olie en toen met deze tanks in de Delft zetten. En mooi een simpel vlotter systeem kan je even zien wat erin zit. Ik neem iedere dag de brandstof even op, dan weet je wat het verbruik is. Hoe lang ken je hem dan mooi? 400 kub. Eén tank? Pak een beetje 30 dagen. Maar één tank? Maar één tank, ja, als het vol zit. Het kost het echt een prot, hè? 67. 268. Ja, maar je krijgt er het van waarom. Ja, hier. Beter duren is net te krijgen. Je moet maar rekenen, het onderhoud van het gemaal is natuurlijk duurder dan een eigen gemaal. Maar het voordeel is, het is gebouwd in 1920. En we gaan de hypotheek afbetalen. En dat scheelt aanzienlijk. Dus als je het op die manier besjuggen, dan is het een relatief goedkoop gemaal. Ik denk dat het voor iedereen geldt dat je altijd wel wat een gezonde spanning had, je het gemaal weer opstarten moet. En je ziet in de regel dat de spanning langzaam opbouwt naarmate je dichter bij het aanzetmoment komt.